gebeurde het. Het leek zomaar uit het niets te komen. Soldaten op straat, laagvliegende straaljagers en rollende tanks over de Bosporus. De coup is afgewend, lijkt het, maar is niet zonder gevolgen uiteraard. Ik ga erover praten met VPRO-journalist Halil Osmamouk en historicus en NRC-columnist Sini Özdil. Goedemiddag allebei. Halil, je hebt net de toespraak gevolgd van premier Yildirim. Wat viel je op? Eigenlijk herhaalde hij wat hij afgelopen 24 uur heeft gezegd. Alleen de cijfers zijn nieuw. Er zijn nieuwe cijfers naar buiten gebracht. Van slachtoffers ook? Slachtoffers, mensen die al opgepakt zijn. Zijn tegen de 3000 officieren opgepakt. Laag en hoog in rang. En er zijn 1440 gewonden. Wat tot nu toe naar buiten is gebracht. Sini, hoe laat had je gisteravond door dat er een coup gaande was in Turkije? En hoe laat had je door dat de coup zou mislukken? Ik was aan het drinken in Amsterdam. Ja, dat moet je niet doen. Er kan altijd een coup plaatsvinden in Turkije. Je moet wel het nieuws volgen, Sini. Dus op een gegeven moment ging mijn telefoon af. Allerlei rare geluiden. Nee, ik denk dat het zal wel. Dus ik heb nog een uur gewacht. Tegen 12 uur zag ik wat er gebeurde. En toen was ik meteen ook heel erg bezorgd. Want ik heb ook familie in Turkije natuurlijk. Maar vanaf het begin zag ik wel een soort van Spaanse coup in 1981. Of die Russische coup in 1991. Het was vanaf het begin al duidelijk dat er een klein deel van het leger bezig was. Het was niet van bovenaf geregisseerd door de stafchef van het leger. Dus dat was wel duidelijk. Had jij dat ook door, Halil? Ja, absoluut. Ik had exact hetzelfde gevoel, want Turkije is natuurlijk ook een land met traditie van eerdere coups. En als je ziet dan... Zijn er veel geweest, hè? Jaren 80, jaren 90. Twee officieel en twee via nota. Dus afdwingen dat de regering aftreedt. En laten we niet vergeten dat de hele republiek is gesticht door generaals. En tot 89 alleen maar generaals als president. Geweest zijn. Ja. Dus voor mij was ook inderdaad meteen duidelijk. Als je een coup pleegt, moet de stafchef er wel een beetje achter staan. Ja, dan is de kans van slagen veel groter. Veel meestal dan dit. Ja, ja, ja. Dit waren weer een paar kolonels. Dit is trouwens ook in Turkije ooit geprobeerd. Een coup binnen een coup. En dat is mislukt. Ja, klopt. In 61. Ja. Wat ik zelf opvallend vond, was de moskeeën gingen midden in de nacht open. Erdogan riep via de tv zijn aanhangers op de straat op te gaan. En dat is ook gebeurd. Sini, kun je dat eerder herinneren uit de Turkse geschiedenis? Nee, want inderdaad wat Harry ook zei, de coups hiervoor, die waren strak geregisseerd van bovenaf. Bijna het hele land was onder de staat van beleg. Alleen wat we nu wel hebben gezien is inderdaad het feit, wat we er voor de rest ook mogen van denken, dat Erdogan democratisch gekozen is door ongeveer de helft van de bevolking. Dat wil niet zeggen dat hij heel goed bezig is met het respecteren van de rechten van minderheden, wat democratisch is eigenlijk. Dus hij heeft ook een soort van machtsbasis waar hij uit kan putten. En dat weet hij ook. En daar maakt hij ook gebruik van, natuurlijk. Maar het is wel een nieuw fenomeen, Halil. Dat mensen de straat op gaan om de regering tegen te verdedigen. Ik kwam 2013, toen de rellen bij Gezi plaatsvonden. Toen is het bijvoorbeeld heel lang uitgebleven. Iedereen verwachtte dat. En toen is het gekanaliseerd via rallies. Georganiseerd. En voor het eerst, denk ik, vermoed ik dat Erdogan ook in paniek raakte. Dat hij dus zei van, ja, ga gewoon de straat op. Eis je recht terug. En daar is massaal naar geluisterd. Ik moet wel zeggen dat ik al eerder op de avond op social media volgde dat vooral zijn aanhangers en trouwens ook een deel van mensen die in eerste instantie, wat zich nu ook zei, eigenlijk geen voorstander van hem zijn, maar tegen de coup, ja, al van plan waren om de straat op te gaan. Alleen hij gaf de laatste zet, dat idee. Had het verschil met eerdere coup was 1961, 1971, 1980, 1997. Dat waren altijd periodes in de Turkse geschiedenis waarin de zittende regering totaal onpopulair was. Ja. In dit geval is het iets anders. Hij is voor de helft populair. Wie zijn zijn aanhangers? Wie zijn de mensen die de straat op zijn gegaan vandaag? Ja, het is, als je het kort wil zeggen, de redelijk conservatieve Anatolische onderklasse, die ook heel veel in steden woont. Ik vergelijk ze een beetje met Henk en Ingrid van Nederland. Maar dan op zijn Turks. Maar het is een groep die ook, dat het klopt ook wel. Ze zijn ook decennia lang gestigmatiseerd en onderdrukt door de seculiere regeringen daarvoor. Dus daar komt ook die steun vandaan. Halil zit nee te schudden. Ja, ik ben in grote gedeeltes met zich niet eens. Maar bij Henk en Ingrid, dat denk ik niet. Want het is wel een hele brede. Dat zeg ik met respect, hè? Oké, dat begrijp ik. Maar we hebben niets tegen Henk en Ingrid. Wat mij wel opvalt is dat bijvoorbeeld de voorganger van Erdogan in 1997 ook met een coup is afgezet. Dat was een veel conservatievere groep. Erdogan spreekt een iets bredere groep aan. Wat hem waarschijnlijk ook
de voordeel heeft opgeleverd dat zoveel mensen de straat op zijn gegaan. Dus zijn basis is iets groter geworden dan waar die eigenlijk van uitkomt. De vraag is natuurlijk toch wat dit allemaal betekent voor de toekomst van president Erdogan. Eerst moest de vorige premier weg. Je hebt het gedoe gehad met de sluiting of de overname van een krant als Zaman. Journalist in de cel. Er is natuurlijk wel heel veel ontevredenheid, Sini. Is dit het begin van het einde voor Erdogan of juist het einde van het begin? Op korte termijn is het niet het begin van het einde voor Erdogan. Want hij zou wel gek zijn om hier geen politiek gebruik van te maken. En kort met te maken met elke vorm van oppositie. Je kunt van mij aannemen dat in de komende maanden, jaren, elke keer als er oppositie is, of vanuit de journalistiek is, of uit de politiek, dat hij hiernaar gaat verwijzen. Hij heeft het ook min of meer een beetje aangekondigd. Op lange termijn denk ik dat Turkije nog meer zou destabiliseren. Want nogmaals, niet heel het land staat achter Erdogan. Begrijp me niet verkeerd, een coup is totaal antidemocratisch, niet goed. Maar als je het er zijn wel veel mensen die democratische verandering zouden willen. Ja, nee, want laten we vanuit gaan dat als je zou zeggen, ja, eigenlijk is Erdogan niet goed voor de regio, voor Turkije, hij zou weg moeten, dan moet je het niet via een coup willen afdwingen, want dat geeft hem nog meer munitie, wat op lange termijn de boel nog meer gaat destabiliseren. En wat voor mensen zijn het, zoals we daarnet hadden over wie zijn aanhangers, wat voor mensen zijn het die tegen een staatsgreep zijn, maar wel meer democratisering willen? Ja, dat is een veel bredere groep dan alleen de Erdogan-aanhangers, gelukkig. Een van de eerste reacties was van de grootste oppositiepartij, de seculiere JHP. De leider die heeft meteen gezegd van, Koes, dat is iets van gisteren, daar staan we niet achter. Dus, dat is ook een unicum trouwens. Precies. Dus in die zin is er gelukkig een veel grotere groep Turken in Turkije die tegen een staatsgreep is, absoluut. Halil, maandenlang hebben alle media bericht, Erdogan heeft grote zuiveringen doorgevoerd bij het leger en de politie. En ja, zo groot waren die zuiveringen kennelijk weer niet. Want er is dus een dissidente groep in de strijdkrachten. Ja, nou, het is eigenlijk zo dat ze van plan waren om bij het Hoge Militaire Raad, die binnenkort komt, voor het eerst een hele grote groep militairen te ontslaan. Bij die Hoge Militaire Raad vinden er doorgaans twee dingen plaats. Aan de ene kant worden militairen in rang gepromoveerd. En aan de andere kant worden de militairen die volgens de regering of de strijdkrachten niet goed functioneren of geleerd zijn aan een organisatie, ontslagen. En er zijn nu dus geruchten dat dat waarschijnlijk is uitgelekt. En dat dat ook een van de redenen is, dat die militairen sneller wilden handelen als de Hoge Militaire Raad bij elkaar zou komen. En volgens Erdogan zijn dat militairen die hij wilde zuiveren, dat zijn aanhangers van meneer Gulen, zijn voormalige bondgenoot. En die Gulen is die priester of prediker die ergens in Amerika zit. Ja, ze hebben 10 jaar lang samengewerkt. En een fit die heeft met precies, terwijl Erdogan ze eerst dikke bondgenoten waren. Dat zie je vaak in de geschiedenis, twee autoritaire mannen die opeens ruzie krijgen. Volgens Erdogan zit hij erachter, maar het is nog onduidelijk of dat echt zo is. Het is nu nog te vroeg, denk ik, inderdaad. Hij geeft hem altijd de schuld. Ja, zou ik ook doen. Dus, ja, zegt niet veel. Halil, is dit het moment waarop Erdogan die presidentiële democratie van hem zou kunnen invoeren, waarbij het parlement eigenlijk groot deel wordt uitgeschakeld? Kijk, het is het was lange tijd, omdat het onrustig was in Turkije, de vraag of zo'n referendum ook de 50% zou halen. Maar aangezien de situatie nu, kijk, hij werd heel vaak afgeschilderd door de mensen die niet hem aanhingen, als de paranoïde die dacht dat hij zou worden afgezet. Tijd zal wijzen, maar op dit moment heeft hij gelijk dat er een coup tegen hem is gespeeld. Dus hij zou gek moeten zijn om daar geen gebruik van te maken. Ik zou me zelfs kunnen voorstellen dat er een vervroegde verkiezing komt, zodat hij helemaal geen referendum nodig heeft. Want als hij volgens mij 375 parlementariërs achter zich heeft, kan hij direct het parlementaire systeem of presidentieel systeem invoeren. En anders moet hij het via een referendum doen. Ik denk dus dat die kans er ook is, dat er een vervroegde verkiezing komt. Zijn er al twee geweest? Nou ja, waarom geen drie? Sini, jij had het er net over, ik zie een destabilisering van Turkije voor me. Wat is je nachtmerrie? Nou ja, waar ik dus echt bang voor ben, en dat klinkt misschien een beetje overdreven, maar als de trend zo doorgaat, dus aan enerzijds Erdogan die zijn machtsbasis nog verder gaat vergroten, die nog minder democratische vrijheden gaat respecteren, en ook nog al die groepen in Turkije, er is een soort halve burgeroorlog tegen Turkse Koerden, ISIS klopt aan de deur, totaal gedestabiliseerd. Ik ben bang voor een burgeroorlog in Turkije de komende 5 of 10 jaar. Dat zou zomaar kunnen. Maar tussen wie en wie?
Dus aan de ene kant de regering van Erdogan. Een kleine groep Gulen-aanhangers. Je hebt de Koerden die in opstand komen, deels terecht. Je hebt islamisten die Erdogan te liberaal vinden in Turkije. ISIS pleegt aanslagen. Dus het is een totale soort van kruidvat waar die land nodig heeft. En dat is heel zorgelijk. Halil, deel je die angst? Ja, deels. Kijk, er zijn ook mensen die juist zeggen van, juist in zo'n situatie moet je iemand hebben. Oké, dan is het maar minder met persvrijheid. Want ik heb met heel veel mensen gesproken die echt zeggen van, it's high lesser evil. Ja, maar dus, zo ging het altijd met burgeroorlogen. Precies, ik praat het ook niet goed. Maar het gaat mij erom dat er inderdaad ook een groep is die er anders tegenaan kijkt. Het feit is wel dat het heel onrustig in het land is. Enigszins. Erdogan zocht weer toenadering tot de EU. Of liever gezegd, de EU zocht toenadering tot Erdogan. Om, ja, ze sloten een cynische deal eigenlijk. Kan je over de Syrische noemen. Vluchtelingen. Ja, dat is, kun je toenadering noemen. Maar ook dat is iets dat nu op gespannen voet staat natuurlijk. Gezien de ontwikkelingen. Een belangrijk NAVO-land, dat moeten we niet vergeten. Het tweede grootste leger van de NAVO. Een brug tussen Europa en het Midden-Oosten. Dat nu bijna een coup heeft gehad. Nou, dat laat al zien hoe instabiel het land is. En ook een dilemma natuurlijk waar Europa nu in zit. Want Europa bekritiseert terecht de persvrijheid en dergelijke. Maar tegelijkertijd is na gisteren gebleken dat hij wel degelijk een achterban heeft. Dus de vraag is, hoe gaan ze daarmee om? Maar wat betekent het voor Europa? Europa heeft nu gezegd, we staan achter Erdogan. Want dat is de gekozen president. Dat is dus het dilemma. We respecteren de democratie. Dus zou het nu wel juist tot een toenadering kunnen komen? Ja, dat hangt er dus vanaf hoe Erdogan reageert. Hij heeft net al aangegeven dat mensen die gekke meneer in steunen, de landen die hem steunen, dat zijn niet onze vrienden. Daarmee verwees hij naar de VS. De retoriek van Erdogan is ook heel erg anti-westers, anti-Europees, anti-Amerikaans. Zolang dat niet verandert, denk ik niet dat er een oprechte toenadering zal plaatsvinden. Het grappige gisteren was, de reacties van westerse leiders kwamen pas toen duidelijk was dat de koers zou mislukken. Ja. Dus ze wachten eerst dat het goed zou lopen. Dus het is niet van harte, die eerst kwam Kerry met een uitspraak dat ze het met bezorgdheid afwachten. En toen zei Obama, pas toen het duidelijk werd, dat ze achter. Dus dat laat zien dat die vriendschap niet echt van hart is tussen het Westen en. Ik moet wel zeggen dat wel, als er een moment is dat de EU wel die toenadering moet zoeken tot Turkije, dat is dan nu. Om toch dingen te balanceren. Ja. Ik hoop het, maar goed. Het nee, ik ben heel pessimistisch in dit geval. Ik zie glas altijd half vol. Het is helemaal leeg. Geen echte vriendschap tussen het Westen en president Erdogan. Ja, niet met zo'n president die nogmaals persvrijheid onderdrukt, minderheden onderdrukt, autoritair beleid voert. Het is gewoon hij destabiliseert de boel zelf. Dat is het probleem dus. Daar komt maar toch het probleem zit. En zeg iets positiefs. Absoluut. Ik bedoel, het probleem zit. Ik wil positief afsluiten. Hoop voor het boodschap. Iemand zei ooit tegen mij dat Turkije te vergelijken is met Janitsaren. Dat ze één stap achteruit gaan en twee stappen vooruit. Dus laten we hopen dat dat ook in de geschiedenis gebeurt. Ik hoop dat je gelijk hebt, maar ik ben bang voor niet. Mag ik jullie bedanken voor je komst en dat je hier zo snel kon zijn. Halil Osparmoek en Zini Özdil. Hartelijk dank.